Welkom bij Obla, online tv voor overheidsmanagement. Vandaag hebben we een uitzending over vensters voor bedrijfsvoering. Wat levert het op voor de kwaliteit van je organisatie? Hier hebben we eerder over gesproken op 18 april 2013. Klik rechtsboven, daar kan je de vorige uitzending zien. Praat nu mee via hashtag Obla, www.obla.nl, zie je de vorige uitzendingen. Ik ga in gesprek over vensters voor bedrijfsvoering, een instrument waarmee je kan bekijken hoe goed je organisatie ervoor staat, hoe goed ben je eigenlijk, hoe goed presteer je en wat helpt het om je organisatie te verbeteren. Ik heb dit gesprek met een aantal ervaringsdeskundigen die dit actief toepassen. Marie Zee van Over, directeur bedrijfsvoering bij Waterschap Brabantse Delta. Walter Wiet, directeur bedrijfsvoering bij de gemeente Gouda. En Mike van Veldhoven, jij doet de duidingsgesprekken vanuit ICTU, die de vensters voor bedrijfsvoering faciliteert. Mag ik bij jou beginnen? Mag ik vragen, vensters voor bedrijfsvoering, ja. Hoe belangrijk is het? Wat doen we? Nou, het is volgens mij verschrikkelijk belangrijk, want er worden heel veel directies van gemeentes en waterschappen nemen heel veel beslissingen op het gebied van bedrijfsvoering. Maar de vraag is overigens over de informatie beschikken om dat te kunnen doen. Gaan er dingen nu mis in onze bedrijfsvoering dat je zegt, dit is zo belangrijk, daarom moeten we dit doen? Ja, als je beslissingen wil nemen, strategische beslissingen wil nemen, dan moet je ook beschikken over de informatie. Als je daar niet over beschikt, dan weet je dus niet waar je naartoe gaat. En ik ben nog geen enkele organisatie tegengekomen die de informatie die uit vensters komt ook daadwerkelijk beschikbaar heeft. Dus alleen al het feit dat je die informatie bij elkaar gaat halen en op de manier waarop wij het presenteren, op een hele mooie manier gepresenteerd krijgt bij elkaar, alleen dat helpt al enorm. Ik laat even in beeld laten we nu zien, een dashboard. Waarop je kan zien, het dashboard wat jullie zien, waarmee je kan kijken naar je bedrijfsvoering. Ja. Daar zie je een aantal indicatoren staan. Waar je op meet en waar je naar kijkt. Ja. Waarom ben je hiermee begonnen? Waarom deze indicatoren? Verspillen wij te veel geld aan de bedrijfsvoering? Is het niet op orde om te zorgen dat wij geen goede dienstverlening kunnen leveren? Wat is het belangrijkste waarom we dit doen? En volgens mij is het allerbelangrijkste, en kijk met name naar gemeentes voor waterschap geld, denk ik ook. Maar weet je, ik zeg altijd in de presentaties, gemeentes leren zo weinig van elkaar. En dus alle gemeentes hebben bedrijfsvoering. Maar ze wisselen eigenlijk amper informatie met elkaar uit. En in elke gemeente werken hele intelligente en verstandige mensen. En die mensen die zijn allemaal bezig om hetzelfde probleem op te lossen. Voor de wet ben je verplicht om hiernaar te kijken, om je eigen bedrijfsvoering te analyseren. Ik kan me voorstellen dat dat niet direct de incentive is om te gaan kijken naar hoe je het doet. Wat is dan wel de motivatie? Kan ik leren van anderen? Wat kan ik daarmee doen? Er zijn heel veel benchmarks in gemeenteland en het aardige van benchmarken is van kan ik beter worden? Kan ik het nog beter doen dan dat ik het al doe? Dat is een beetje de positieve insteek van het gebruik van het instrument. En dat is dat je op zoek gaat naar plekken waar het beter gaat en dan ook contact opneemt. Zeg van, god, hoe hebben jullie dat georganiseerd? En van die kant is het erg goed dat we een eenduidige manier hebben waarop we nu die informatie ook bij elkaar hebben staan. Omdat al die gemeentes dat op dezelfde manier doen. Want dan kun je met elkaar goed vergelijken. En dan kun je van elkaar gaan leren. Je hebt al jouw collega's binnen de waterschappen aangespoord om deze vergelijking te doen. Ja. Je hebt een behoorlijke keuze om instrumenten te gebruiken. Mm-hmm. Het voornaamste argument natuurlijk voor vensters voor bedrijfsvoering is, het is van ons. Het is van ons, dus je kan bij elkaar kijken. Het is vertrouwd, het is toegankelijk. Je denkt zelf na over indicatoren. Maar toch is het nogal wat om met z'n allen tegelijk te zeggen, dit gaan we doen en hier gaan we het inzetten. Want dat vraagt nogal een investering. Hoe heb je daar mensen mee gekregen? Nou, heeft Mike en zijn collega's hebben er ook hun uiterste best voor gedaan. Maar een deel, bijvoorbeeld mijn collega aan de linkerzijde zegt, wat het nog extra bijspeelt is dat ik vind dat je zoveel kunt leren van elkaar als waterschap, maar ook van gemeentes. En ik geloof wel erg in de theorie van vergelijken en verzilveren. Je kunt zelf kijken van hoe doe ik het ten opzichte van de rest, maar vooral wat kun je van de anderen leren. Ook binnen de waterschappen geldt, we moeten steeds meer met minder geld. Dus dan kijk je hoe kunnen we dingen efficiënter toch beter regelen en wel ons blijven scoren. Dus je ziekteverzuim laag houden en parallel eraan moet werkgever zijn. Ja. Waar kijken we naar? Wat zijn dan elementen waar we naar kijken binnen vensters? Ja, we kijken naar financiën van de bedrijfsvoering. We kijken naar huisvestingsaspecten. Hoe zit je? Staat je huisvesting ervoor? Je kijkt naar ICT. Dat is natuurlijk een belangrijke component. En wat ik heel leuk vind is, het zijn niet alleen harde dingen, maar het zijn ook een aantal dingen die te maken met de bedrijfsvoering in relatie tot de maatschappij. Dus we kijken ook naar hoeveel vrouwen in leidinggevende posities. Dat vonden de ontwerpers ook belangrijk. De inkoop, regio, hoe doe je de lokale inkoop? Nou, dat zijn andere aspecten. En dat maakt het instrument zo waardevol.
dat het gewoon een totaalbeeld over je bedrijfsvoering geeft. Er is geen enkel instrument in Nederland, nog nooit gemaakt door geen enkel commerciële partij, die een totaalbeeld geeft over je totale bedrijfsvoering. En ook in relatie tot elkaar. Dat maakt dit instrument uniek en ongelooflijk waardevol. Dat maakt het ook heel breed. Dat maakt het ook heel breed en daardoor kan je al die elementen gebruiken. Is het zo waardevol? Of als je dat goed wil doen, vraagt het zo'n enorme investering dat het lastig wordt om uit te leggen dat je dit gaat doen. Nou, maar ik zeg het al, het is het meest complete. We hebben ook al andere benchmarks gedaan in de overheid. Nou, die zijn allemaal beperkt. Geven wel een indicatie, maar dit gaat verder. En de combinatie met het belevingsonderzoek, dat je ook nog kwalitatief kijkt van joh, en hoe doen we dat dan intern aan onze primaire sectoren en hoe leveren we nou de dienstverlening intern? Ja, dan maakt het wel een heel goed mooi en volledig instrument. Het instrument is volledig, dat het ook van voor en door elkaar ontwikkeld. Dus dat zegt ook uiteindelijk, als het goed is, wat je wil weten. Hoe bewust heb je van tevoren gekeken, wat ga ik hier uithalen? Ik zou bijna zeggen, hoe smart heb je beslissing genomen om te zeggen, ik ga met Vens voor bedrijfsvoering aan de slag? Nou, misschien eigenlijk wel niet. Ik ben vrij vanaf het begin betrokken erbij, maar ik was wel heel erg geïnteresseerd hoe al die verschillende indicatoren die je hebt, al die verschillende tegeltjes zich met elkaar verhouden. Omdat uiteindelijk je wil beter worden, maar je weet ook dat er afhankelijkheden zitten in je bedrijfsvoering. En hoe positioneer je die zo, zodat je dan kan zien van nou, het is goed of het is niet goed en hier kan ik wat van leren. Dus ik heb in eerste instantie toch ook wel even laten verrassen van wat komt er eigenlijk uit. Zelf niet vanuit de verdediging van dit klopt niet, dit klopt niet, dit klopt niet. Nee, maar van oké, wat komt eruit en wat kan ik er vervolgens mee? Benchmarken doen we heel vaak vanuit verdediging. Dat is erg jammer, want je kunt er heel erg veel mee. Je kunt er heel veel van leren. Het grootste voordeel wat ik eraan van zit, de eerste keer is de investering best groot, omdat je al die informatie op verschillende manieren bij elkaar moet harken. Maar als je het iedere keer doet, of één keer in de twee jaar doet, dan krijg je ook een bepaalde routine. Je ziet ook dat ik inmiddels in het land hoor dat er een standaard ontstaat, omdat iedereen vensters voor bedrijfsvoering aan het gebruiken is. En daar ben ik heel erg blij mee. Ja. Mensen bouwen erop voort en daardoor wordt ook inzichtelijk welke spannende elementen die daar uithaalt. Wat heb je nou geleerd en wat zijn de eerste resultaten? Aan het eind kom ik terug op waar we nu beginnen met de vraag, wat beweegt nou om iedereen hier aan mee te doen? Gaat het nog te veel geld als het gaat om bedrijfsvoering of moet de dienstverlening sterker verbeterd worden? Kom ik aan het eind op terug? Zet de benchmark aan tot actie. Ik vraag jullie even alle drie, wat is het meest verrassende wat je uit de benchmark hebt gehaald? Wat is het meest, je hebt veel gesprekken gehad. Ja. Wat is het meest indrukwekkende getal, situatie die je hebt onthouden? Ik hoef niet te weten waar vandaan, maar gewoon wat. Ja. Wat bijvoorbeeld opvalt, daar zijn we ook een analyse op het doen, is de grote verschillen tussen de ICT-kosten bijvoorbeeld per gemeente. Want je zou zeggen, iedere gemeente doet in principe hetzelfde met ICT. Ze hebben hetzelfde proces, dus hebben eigenlijk hetzelfde ICT erachter. Toch zijn de bedragen die ze daarvoor uitgeven, en wij bekijken het per FTE, hè, dus of je grote of kleine organisatie vergelijkt zelf, die zijn best groot. En dan denk je, dat is toch bijzonder. Hoe komt dat? Wat voor verschillen hebben we het dan? Hebben we het over duizenden euro's per FTE. Duizenden euro's per FTE. Even de meeste en de minste, wat geeft de goedkoopste gemeente uit een ICT? Dat loopt van 4.000, 5.000 euro per FTE tot 8.000, 9.000 of 10.000 euro per FTE. Zo groot zijn de verschillen. De uitersten zijn wel verklaarbaar, maar het gaat met name om de range die ertussen zit. Dat is best bijzonder. We hebben daar nog geen verklaring voor, daar zijn we nog mee bezig. Want als je bij een gemeente weet namelijk wel waarom ze uitgeven wat ze uitgeven, maar ze weten niet, maar op het moment dat je ze confronteert met de vergelijking, ja, maar jouw vergelijkbare gemeente van dezelfde grootte geeft veel meer of veel minder uit, ja, dat is heel moeilijk te verklaren. Kijk, dat is het gesprek wat je met elkaar moet aangaan. En dan kan je nog altijd een verklaring voor hebben, hoor. Het is niet goed of fout. Maar helpt dit? In totaal geven wij ruim 2 tot 3 miljard uit aan ICT en lokale overheid. Dat zijn getallen die indrukwekkend zijn. Ja. Helpt een instrument als dit om natuurlijk op zo'n schaal dat... Ja, natuurlijk, want de discussie die je vervolgens met elkaar gaat voeren, hoe kan dat nou eigenlijk? En wat doen die verschillende gemeentes en hoe kan je dat, krijg je weer. Het is een leerinstrument. Het is eigenlijk geen ranglijst van 1 tot en met 10, maar het is een leerinstrument. Hoe kun je van elkaar leren? Ja. Het zit ook een belevingselement in, zeker in deze periode waarin we hogere kwaliteit tegen lage kosten moeten leveren. We zijn bijvoorbeeld recent verhuisd naar een nieuw gemeentehuis, met nieuwe werken, alles toegepast. Dus ik was eigenlijk wel benieuwd van wat kost eigenlijk een werkplek.
En wat kost een werkplek in relatie tot andere gemeenten die erbij zitten? Nou, daar viel gelukkig reuze mee. Maar het is toch ook wel weer om te kijken van oké, maar laten we nou eens even dieper kijken. Van zitten, dan nog steeds niet, zitten daar nog steeds niet mogelijkheden in om toch nog een stap te kunnen zetten? Maar gebruik je dit dan ook? Ik bedoel, het gemeentehuis in Gouda. Ja. Iedereen ziet het als hij er langskomt. Jullie hebben na een goed aantal keer de krant meegehaald. Was dit nodig? Hadden we dit moeten doen? In de tijd dat de rumoer was in Gouda. Gebruik je dan ook dit soort cijfers om uit te leggen waarom je dat gedaan hebt? Gebruik je dit ook? Ja, en het kan ook helpen in de discussie om te zeggen van nou, we hebben op iedere bureau dezelfde standaard uitrusting staan. Maar iedereen kan daar zijn werk doen. Dus dat betekent ook dat wij nu aan het kijken zijn of we partners binnen onze gemeentehuis kunnen halen die op diezelfde werkplek hun werk kunnen gaan doen. Dus je kijkt veel minder dan uiteindelijk naar de kosten per werkplek, maar ook naar de bezettingsgraad. Van hoe vaak zit iemand op die plek eigenlijk? Een hele andere vraagstuk, veel meer naar buiten gericht. ICT-bedrijfsvoering, dat kan je best aardig meten. Maar als Fans voor Bedrijfsvoering meet je best breed. Je meet ook je relatie met je burgers, met klanten. Zie je daar opvallende resultaten in? Ja, we zijn, doordat we zijn verhuisd, hebben wij een toename in het aantal, bijvoorbeeld het aantal agressiegevallen. Dat vind ik best zorgelijk. Dat komt omdat het UWV bij ons zit, dat komt omdat de sociale diensten bij ons allemaal in het gebouw. Nou ja, het kan zijn dat het crisis is, maar het is wel iets waar je extra aandacht aan moet gaan besteden. Omdat het voor de medewerkers niet leuk is, maar voor de mensen die bij ons komen ook niet. Je bent toch in ons geval dan een huis van de stad, waar iedereen thuis moet komen. Dus dat is echt een tegeltje wat opviel, waar we direct actie op hebben gezet. Wat voor actie onderneem je dan? Want het mooie van een Fans voor Bedrijfsvoering is dat je met andere organisaties samen kijkt. Dus waarschijnlijk is er nog iemand die dezelfde conclusie heeft kunnen trekken als het jullie hebben kunnen doen. Ja. Kan je daar dan ook, pak je dat dan gezamenlijk op? Ja. Hoe je dat verminderd? Ja. Nou, we pakken het niet gezamenlijk op, maar we gaan wel bij elkaar op bezoek van hoe hebben jullie het georganiseerd. Ja. Dat is natuurlijk wel, hoe doen jullie dat en hoe doen wij dat? Gemeentehuizen zijn niet altijd even vergelijkbaar, maar je kan wel van elkaar leren. En dat is dat leerelement wat we heel graag willen organiseren, ook binnen Fans voor Bedrijfsvoering. Kom zo terug op hoe jij dat expliciet eruit hebt gepakt, hoe je kan leren. Maar ik wil eerst aan jou vragen, wat is jou het meest opgevallen uit de resultaten die je hebt gekregen? We hadden vorig jaar een benchmark gedaan en ik was blij dat het ongeveer gelijk was. Hè? Dat er een aantal aspecten wel gelijk waren, dat er niet veel veranderd was. Bij ons zat het opvallende meer in onze volwassenheidsfase. Dat is een analyse die na alle indicatoren vast gedaan wordt. En we hebben van Mike geleerd dat het mooiste zou zijn als dat een beetje gelijkwaardig is, hoe je met je proces, je organisatie, nou, met alles omgaat. Bij ons was het een beetje grillig. Nou, dan is er in Brabant een ander waterschap wat dat perfect voor elkaar heeft. En wat we daar, ja, wat we dus gaan doen is met hun in gesprek van joh, wat is nou de verschil en hoe sturen jullie nu en hoe kunnen we van jullie leren en zo werd het bij ons ook een beetje, ja. Maar zet je dan ook doelen? Want Brabantse waterschappen vallen regelmatig in de prijzen op allerlei thema's. Ik weet niet wat daar precies gebeurt, maar daar gebeurt iets goeds. Hoe actief pak je dat eruit? Zeg je, wij gaan hiermee aan de slag en dit wordt mijn doel, dit is wat ik wil verbeteren? Ja, je wil ook een aantal dingen die goed gaan behouden. Dus dat speelt ook al mee. Wij mogen inderdaad al een aantal jaar meedoen als het gaat over een van de beste werkgevers zijn in de non-profit. Nou, dat is mooi. Dat bleek ook weer uit de Fans op bedrijfsvoering. En dan kijk je wel van, joh, dat, als je dat wil blijven volhouden, zul je ook wel moeten kijken naar de andere dingen in je organisatie. Om te kijken of dat wel ook naar de toekomst toe zo is. He, dat je niet over een paar jaar erachter komt van ja, we hebben op dat werkgeversgebied heel veel geïnvesteerd, maar op de andere dingen hebben we laten vallen of laten varen. Ja, dat wil je natuurlijk niet. Dus je wil dat je stabiel op alle aspecten bent. Ik krijg toch een beetje dat voorbeeld ook van de groenste gemeente van Nederland naar voren, waar dan op een gegeven moment de gemeenteraad zegt, nou, het is wel groen genoeg. He, dus laten we daar wat minder in investeren. Is dat ook een effect wat je hebt als je nu zegt, het gaat wel goed met ons, wij zijn beste werkgever, dat dan jouw gedeputeerden zeggen, dat kan wel een tandje minder? Nou, we hebben natuurlijk een bestuur. Wij en de waterschappen hebben allemaal een eigen bestuur. Die sturen heel erg op de tarieven in ons geval. Dus onze producten leveren tegen zo laag mogelijk maatschappelijke kosten. Dus het gesprek over bedrijfsvoering speelt net zoals bij gemeentes nogal behoorlijk. En wat je wil is en bijdragen aan de laagste maatschappelijke kosten. Zodat je mooie producten kunt leveren voor het geld wat je in de tarieven zit. Maar tegelijkertijd dat de werknemers ook nog wel het leuk vinden om mee te werken. En die balans die zoek je wel op. En dan helpt zo'n, ook in die discussie met het bestuur, helpt wel de gegevens die je uit Fans voor Bedrijfsvoering hebt. Dat is dan het doel wat je daar dan neerzet? Wat is dan? Inzicht geven, sowieso. Want mensen hebben altijd beelden aan de voorkant. Van nou, dat kan inderdaad, jij zei dat ook al. Het kan altijd minder en het kan altijd goedkoper en noem maar op. En als je kan laten zien van joh, maar als je nou kijkt naar de hele benchmark, ook in vergelijking met gemeentes, want dat beeld is ook nog wel. Maar waterschappen zijn misschien wel duurder dan gemeentes, is dan het beeld. Nou, dan kun je laten zien van joh, als je dat vergelijkt, dat het allemaal wel meevalt en dat je dat inzicht gewoon geeft. Met het inzicht ben jij het gesprek begonnen met jouw college?
Ja. Begeleiding, een duidingsgesprek. Ja. Dit zijn de cijfers, dit is wat we daarmee gaan doen. Hoe ging dat? Wat is daar gebeurd? Nou, het was een ontzettend leuk gesprek. Het was best zenuwachtig. Het is toch om je bedrijfsvoering zo bloot te leggen ten opzichte van je college. Het is best spannend. Was het spannend? Ja, het is spannend. Waarom is dat spannend? Omdat je, het is toch een oordeel. En het oordeel is snel gevormd. Zeker in de beleving gebeurt dat snel. Maar het is ook, als je alles met elkaar in vergelijking zet, als je de verschillende tegels naast elkaar zet, en daar helpt, wordt de ondersteuning vanuit de fans van de bedrijfsvoeringsclub is daar echt heel goed in. Die helpen je dan ook goed te duiden van wat gebeurt hier nou eigenlijk? Wat zeggen we nou eigenlijk met elkaar? En dat heeft in ieder geval in het gesprek wat ik met het college gehad, gewoon een heel aardige uitkomst gehad. Veel meer begrip. Waar hebben ze nu begrip voor getoond? Dat die tegels te hoog zijn of dat er nu meer geld is? Dat we ten opzichte van andere gemeentes meevallen. Je krijgt ook, we waren een van de eerste die het deden. Van joh, er zit nog niet zo gek veel gemeentes in waar je het mee doet. Dus ik heb vrij goed kunnen vertellen daar, binnen met het college, van ik doe dit niet om mezelf te verdedigen. Ik doe het om op zoek te gaan naar van hoe kan ik nog betere bedrijfsvoering organiseren tegen lagere kosten. En we hebben natuurlijk niet voor niks uitgenodigd nu om het hier met jou over te hebben. Jij komt bij iedereen. Pakt iedereen dit op zo'n manier aan? Want dit is nogal bijzonder om zo achter je getallen te staan en zeggen, ik durf dit wel aan mijn college te vertellen. Ja, Gouda is daar bijzonder in. Nou, en een goed voorbeeld, zeg maar. Nee, dat is heel wisselend. Ik denk, er zijn gemeentes die het echt in ieder geval met hun hele, waar een duidelijk gesprek met het hele managementteam gebeurt. En waar ze ook in alle openheid, ze slepen iedere manager uit alle hoeken en gaten om met elkaar het gesprek te voeren. Dat is dus heel mooi. Er zijn ook gemeentesecretaris die kiezen om het heel klein te houden. En dat nog even niet te doen. Kijk, en ik heb daar geen mening over. Je kunt het op verschillende manieren doen. En we komen ook wel eens twee of drie keer terug. Dus het begint klein. Dus we doen het eerst met de gemeentesecretaris en misschien één of twee adviseurs. En daar kom nog een keer terug. En dan een keer aan het bedrijfsvoeringsmanagement. Dus twee of drie keer is ook. En dat is per gemeente. En ik vind het mooi, wij kunnen maatwerk leveren. En dat moeten we ook doen. Ik zie wel een doemscenario voor me. Want als ik mijn organisatie stel slechte cijfers. Die relatie is er niet. Dat hoeft niet. Nee, ik ben ervan overtuigd dat iedere gemeentesecretaris en bestuurder in principe het beste met zijn organisatie voor heeft. Alleen de manier waarop die aanpakt, hij of zij, dat kan organisatiespecifiek zijn. En ik vind, dat moeten we ook gewoon respecteren. Dat vind ik ook uitstekend. Kijk, de cijfers zijn voor iedereen zichtbaar. Dat vind ik, hè, dus transparant is het. De manier waarop waar hij of zij het aanpakt. Dat is van hem. Zo ga ik er zelf ook in. Zo stap ik gewoon op duidingsgesprek. Mag je allebei een hele concrete actie die je hebt gedaan na het duidingsgesprek? Wat heb je opgepakt? Ik ben dieper ingegaan op mijn ICT-kosten. Puur omdat ik nog steeds vind dat het veel geld is. Het is ook een hele makkelijke post. Een van de posten waar het meeste geld naartoe gaat. En kunnen we niet kijken of het toch nog een tandje dieper kan. En ik ben gaan kijken of ik het kan gaan combineren met bijvoorbeeld het Nationaal Uitvoeringsprogramma. Dus vanuit de organisatie veel meer telefoontjes centraal ontvangen. Waardoor je gewoon veel betere dienstverlening voor de burger uiteindelijk aan het organiseren bent. Wij zitten er nog redelijk middenin. Maar ik kom nog een keer terug. Maar dat zal met name toespitsen op wat ik net zei over die volwassenheidsfase. En daar met andere collega's, andere waterschappen en wellicht ook gemeentes is gewoon het gesprek over hoe van nou joh, hoe hebben jullie nou dat gedaan en wat heb je aangepakt? Om als totale organisatie weer een stapje verder te kunnen groeien. Je vertelde nu met heel veel energie over die duidingsgesprekken. Dat je zegt, dit is het moment, hè? Zo'n venster, je bent eigenlijk al 2 jaar met z'n allen aan het werk, het nadenken over die indicatoren en eindelijk. Hè, we kunnen met elkaar iets hebben over getallen. Ja. Wat zie jij nu voor je? Over een jaar zitten wij hier weer. Wat hebben we dan veranderd met z'n allen? Nou, één, we hebben veel meer deelnemers, hoop ik, zeg maar. Hè. Dat is één. En twee, ik denk dat het met elkaar. Dus gebruik maken van al die kwaliteit die in die organisatie zit, dat gaat stapje voor stapje, maar dat gaat een stuk beter. Ik ben ervan overtuigd, ik zie zoveel gemeenten bij elkaar, buurten, met elkaar telefoneren, contacten die wij met ze maken, of die ze zelf maken, die ze nooit hadden gedaan, echt nooit, als er geen interventies zou geweest zijn. En bovendien, waar zouden ze ook binnen hun eigen organisatie niet de interventies gaan doen, zouden gedaan, als ze niet met mensen zouden werken. Dank. Eigenlijk zeggen we met elkaar, openheid, eerlijk cijfers invullen, zorg dat je meedoet, zorg dat je vergelijkbare cijfers hebt. Absoluut. Durf het eerlijk te vertellen aan je college, zorg dat het eerlijk is ingevuld. Maar vooral denk ook van tevoren na over wat je eruit wil halen. Dan wil ik dit stukje even afsluiten. Dan wil ik vragen jullie om na te denken over
tips aan collega's, behalve dat iedereen mee zou moeten doen aan Funds voor Bedrijfsvoering. Maar wat is nu de grootste les die je hebt gehaald als je nadenkt over collega-overheidsmanagers? Er zijn er nog 15.000 in ons land. Wat zou je die adviseren met de les die je hebt gehaald uit de benchmark? Gaan we zo naartoe. Wat is de les die collega-overheidsmanagers zou willen vertellen? Als je nadenkt, dit is mijn les geweest uit het Funds. Durf te leren van elkaar en ben ook zelf open, eerlijk en transparant naar jezelf. Wat is dat? Wat heb je daarin gedaan dat jij durfde te leren? Want dit had je ook 5 jaar geleden kunnen doen. Wat is nu het moment dat je dat hebt gedaan? Nou, ik denk dat wij dat al wat vaker doen, maar dit instrument is dusdanig breed en mooi. En de combinatie met dat kwalitatieve stuk wat ik dat straks zei, dat het volledig is. En het kost wel energie, maar die haal ik absoluut terug uit. Want je kunt er altijd weer een stap verder mee. Vergelijken en verzilveren, dat is wat ik... Vergelijken en verzilveren, die onthoud ik. Het verschil is mooi. Niet alle mensen zijn hetzelfde, dat hoeft ook helemaal niet, maar probeer van elkaar te leren. Dus probeer er open in te staan, probeer er positief in te staan en zie het niet als een aanval op datgene wat je doet. Dat is helemaal niet nodig, want je doet het fantastisch ongetwijfeld, alleen je zult merken dat als je er anders tegen aankijkt, dat je er veel meer uit kan halen. Daardoor wordt het beter, maar dat is toch leuker, daar zitten we hier voor. Durf het verschil te zien, maar durf ook daarnaar te kijken, met elkaar te vergelijken en daar je les uit te halen. Jij kan 100 conclusies trekken naar al die organisaties die je hebt gezien. Maar 1 als afsluiter, wat is het laatste wat we moeten onthouden? 2 doe ik. Zo eigenwijs ben ik dan. Als je wil sturen, moet je informatie hebben. En dit levert de informatie. Anders kan je niet sturen. En 2, je weet als overheidsmanager jouw probleem. Daar worstelen tal van mensen bij. Tal van collega's. En ga eerst daar kijken voordat je je eigen probleem oplost. Ja. Ik kwam al een paar keer naar voren. Goede mensen in je organisatie maken het verschil. Deze uitzending sluit ik af met een aankondiging voor 7 november. Het landelijk congres van het ANO-fonds. De verschillende ANO-fondsen hebben samen het congres HR voor de toekomst. Zorg voor je mensen, zorg voor de beste mensen in je organisatie. We zenden live uit met Obla vanaf HR voor de toekomst op 7 november. Dus kijk mee en heb het met elkaar over hoe zorg je voor de beste mensen in je organisatie. Zodat we het beste fans voor de uitvoering kunnen maken. Veel dank dat jullie mijn tafelgasten wilden zijn. En tot de volgende uitzending.